Europese kaderrichtlijn water zegt in essentie dat we al onze waterlopen in een goede ecologische toestand moeten brengen. De deadline waar we nu naar kijken is 2027. Tegen dan moeten we overal die goede toestand halen. Op dit moment halen we die in 1 waterloop, dus in alle andere waterlopen hebben we nog heel veel werk aan de winkel. In Vlaanderen moeten we concreet werken aan 3 grote werven. 1, de waterkwaliteit. Dus we moeten nog onze riolering verbeteren, onze waterzuivering verbeteren. Ook de landbouw heeft nog een aantal problemen op te lossen. De tweede werf is droogte en overstromingen. We moeten bijvoorbeeld veel plaatsen nog gaan ontharden, zodat het water minder snel naar beneden loopt. En de laatste werf is het herstellen van de waterlopen zelf. De structuren ervan verbeteren, zodat de planten en de dieren die erin leven ook echt ruimte krijgen. Die deadline van 2027 is eigenlijk niet haalbaar in Vlaanderen, of toch zeker niet overal. Nu al is men bezig met de voorbereiding om ervoor te zorgen dat we dat verder kunnen uitspreiden in de tijd. Omdat de acties die we nog moeten nemen, omdat dat er zoveel zijn, dat we daar gewoon meer tijd voor nodig hebben om dat waar te maken. Ondanks het natte voorjaar blijft Vlaanderen kampen met waterschaarste. Sterker nog, in vergelijking met andere Europese landen ervaart onze regio uitzonderlijk hoge waterstress. Dat houdt in dat de beschikbaarheid van water niet toereikend is om aan de vraag te voldoen. Het is dus cruciaal dat we op een slimmere manier met water omgaan. De waterschaarste heeft veel te maken met hoe we vroeger eigenlijk alles aangepakt hebben. Vlaanderen was een heel nat gebied en het water moest eigenlijk zo snel mogelijk weg van de regio om ervoor te zorgen dat de landen bewerkbaar waren. Daardoor zitten we nu eigenlijk met een droogte. De droogte zorgt voor heel wat effecten. We gaan nu spaarzamer ook om met ons water. Daarom is waterkwaliteit ook een heel belangrijke. En nu is het eigenlijk vooral belangrijk om ervoor te zorgen dat we enerzijds water meer in onze regio houden op de plaatsen waar het nodig is, maar dat we ook bewust omgaan met ons water en uiteraard ook die waterkwaliteit. De Ringbeek tussen Wingenen en Oostkamp is een voorbeeld van een waterloop met een slechte waterkwaliteit. Vooral in de zomer zijn de stikstof- en fosforconcentraties te hoog. Deels zitten we weer in een landbouwgebied, dus de landbouwers bemesten al de velden. En eigenlijk een deel van die meststoffen komen ook in de beek terecht. Maar daarnaast zitten we weer ook in een gebied dat eigenlijk gekenmerkt wordt door heel verspreide gebouwing. En het is heel moeilijk om daar overal riolering aan te leggen en dat vuil water te gaan opvangen. Dus een groot deel van dat vuilwater komt ook in de Ringbeek terecht. Om de waterkwaliteit te verbeteren werd een innovatieve oplossing bedacht op basis van een filter met riet. Daarnaast werd ook het omliggende landschap volledig heringericht. Om de waterkwaliteit te verbeteren hebben wij eigenlijk een natuurlijke manier gezocht om het water te gaan zuiveren. En dit doen we door middel van een rietveld, een helofietenfilter en een ijzerzandfilter. En daarmee halen we eigenlijk de overtollige nutriënten uit het water dat in de Ringbeek stroomt. Naast de rietfilter doen wij een aantal ingrepen in de Ringbeek om eigenlijk het leefgebied van onder andere vissen te vergroten. Er zijn een aantal bestaande vismigratieknelpunten en die lossen wij op door het plaatsen van vistrappen. Daarnaast gaan wij ook maximaal de bestaande knotwilgen behouden. Planten we ook nieuwe bomen aan om zo eigenlijk de vleermuizen, vogels en andere kleine diertjes meer kansen te geven in dit gebied. Met dit project, dat steun krijgt vanuit Europa, bewijst ingenieurs- en architectenbureau Sweco dat innovatieve natuurlijke oplossingen de sleutel zijn tot effectieve waterzuivering. Voor ons is het eigenlijk belangrijk om alles rond water op een integrale en multidisciplinaire manier aan te pakken. De opdrachten die we doen zijn eigenlijk vaak voor instanties. Dat kunnen gemeenten zijn, provincies, maar ook Agentschap Natuur en Bos, de Vlaamse Milieumaatschappij en dergelijke. Maar daarnaast zijn niet alleen die organisaties heel belangrijk, maar ook de mensen die eigenaar zijn soms van de grond. Daarmee gaan we altijd mee in gesprek om ervoor te zorgen dat de aanpassingen die we doen, dat die gedragen zijn.